Ik sta hier bij het FC Den Bosch stadion, bij de Walk to Fame. Ik zat net al wat steentjes te bekijken. Allemaal stenen die een 2 weken geleden gelegd zijn van mensen die een aandeel hebben gekocht van de Walk to Fame. En ik ga daar in gesprek met voorzitter Danny Snijders van de stichting Heel Mijn Hart. En penningmeester Benny Kusters, ook van de stichting Heel Mijn Hart. En de sportersvereniging om even te praten over die Walk to Fame. Wat het inhoudt, wat de achterliggende gedachte is en hoe tot nu toe de reacties daarop zijn. Danny, we staan nu letterlijk op de Walk to Fame bij FC Den Bosch stadion. Brainwash Stadion De Vliert, moet ik het goed zeggen. Initiatief van wie allemaal? Ja, het is eigenlijk een initiatief wat oorspronkelijk vanuit de supporters en de sponsoren is gekomen. In samenwerking met de club en de gemeente hebben we eigenlijk besloten om een stuk vermaatschappelijking te gaan realiseren bij FC Den Bosch. Een onderdeel daarvan is het zogenaamde aandelenplan. Dat betekent dat je dus aandeelhouder of certificaathouder kan worden van de club. En onderdeel daar weer van is dat je dan, als je zo'n aandeel koopt, minimaal één, dan heb je recht op minimaal één steen in de Walk to Fame. En dan kun je letterlijk een steentje bijdragen aan de club. Benny, wij staan, ik sta met jou ook nog op de Walk to Fame. Jij bent van de stichting Heel Mijn Hart, maar ook van de supportersclub van FC Den Bosch. Wat is het verhaal erachter? Het verhaal erachter is dat met Heel Mijn Hart is eigenlijk opgericht, zoals Danny ook al aangaf, met vrijwilligers uit allerlei geledingen binnen Den Bosch. Nou, de supportersclub vertegenwoordigt de kleine 500 supporters. Mm-hmm. Die hebben 500 leden. Dus samen met een andere jongen uit de supportersclub zit ik in de stichting met Heel Mijn Hart. En zet mij inderdaad sinds 2011 ook in om met Heel Mijn Hart, samen met Heel Mijn Hart, om Den Bosch op allerlei gebieden te ondersteunen. Ja. En jij bent penningmeester, dus je beheert de centjes ook? Ja, ik beheer de centjes in ieder geval. Ja, laat ik zo zeggen, de voornaamste taak die ik als penningmeester heb is in goed overleg met de directie van FC Den Bosch een controle en een ondersteunende functie te verlenen op de cijfers. Daar waar in 2011 bleek dat het met de cijfers niet helemaal goed zat, we kennen het verhaal, is er een nieuwe doorstart gemaakt en we proberen de boel gezond te houden. En dat doen we allemaal samen. Ik heb zeer nauw contact, goed contact moet ik zeggen. En veel openheid van kaart van Peter Bijvelds, directeur van FC Den Bosch. En ik moet zeggen, ik heb het nog nooit zo gekend. En ik loop hier al heel wat jaren rond. En de openheid is er goed. En dat is zo'n beetje functie penningmeester. Ja, en uiteraard, ik incasseer de centjes als men een certificaat koopt. En ik hoop dat binnenkort ik weer heel veel centjes mag incasseren bij mensen, want laat ze maar aandelen bestellen, certificaten. Want certificaathouders, moet je lid zijn van de club of kan iedereen zo'n certificaat kopen? Ja, iedereen die naar of Stichting Met Heel Mijn Hart op www.metheelmijnhart.nl een e-mailtje stuurt of rechtstreeks naar FC Den Bosch en die zegt, goh, ik wil graag aandeelhouder worden, want ik wil ook letterlijk mijn steentje bijdragen aan dit prachtige initiatief. Waarbij dus eigenlijk de regio Zetten Bos laat zien waar het hoort, namelijk bij de club en bij het voetbal. En dat is voor het maatschappelijk draagvlak heel belangrijk. Dus iedereen kan zo'n aandeel kopen. Je hoeft geen lid te zijn. En wat kost nou zo'n aandeel? Eén aandeel kost €100. Mm-hmm. Maar er zijn een hoop mensen die dat hebben gedaan. Maar er zijn ook een hoop mensen die kopen daar 10. En die kunnen ook 10 stenen neerleggen. Je kan er ook 1000 kopen. En dan kun je hier de hele Vliert bestraten, bij wijze van spreken. Komen we nog een stukje tekort, denk ik. Ja, dan moeten we nog eens in overleg met de gemeente of ook een stukje extra grond kunnen krijgen. Maar ik denk dat een grapje is. Maar er zijn mensen die inderdaad, bijvoorbeeld, er is iemand, dat zal ook nog wel verteld worden, die met heel weinig geld, die betaalt altijd met dubbeltjes en kwartjes en die legt dan 5 stenen neer. Die houdt van deze club en die zegt, ja, het geeft mij een stuk extra inhoud, het geeft mij een stuk sociale cohesie. De samenhang met de andere supporters, want daar doen we het allemaal voor, hè, voor de regio, voor de jeugd, die is daarmee nog een stukje vergroot. Niet alleen met de club, maar ook met de Walk to Fame en alle activiteiten die we organiseren. Dus vandaar. Het is een prachtig initiatief. We hebben net al een beetje rondgelopen om te kijken wat er zoal op die steentjes staat. Heel veel persoonlijke verhalen ook. En ook van jouzelf een persoonlijk verhaal. Ja, ook van mezelf. Ik heb dit jaar in april is mijn zusje overleden. 46-jarige leeftijd. Naar een lang ziektebed, zeg maar. Van al met al bijna 10 jaar. Ik heb op dat moment besloten om de steen die ik had besteld, want ik heb uiteraard ook een aandeel, om daar de tekst op te zetten, Anita, you'll never walk alone. Nou,
toen vorige week woensdag, of zeg maar nee, 21 november woensdag hier de stenen gelegd werden. Toen heb ik er een foto van gemaakt op Facebook geplaatst. En ja, daar kwamen heel veel reacties op. En met name uit mijn familie. Dus wij hebben toen we besloten om die wedstrijd, dat de opening was, zijn we hier met een man of 10, 12 van mijn familie, broers en ook neef en nicht, haar kinderen uiteraard. Om naar de wedstrijd te gaan. En ja, die opening die was zo fantastisch. Goed geregeld. Ja, alles klopte. We werden hier met alle egards ontvangen door, mag gezegd worden, Vincent de Vrome. Den Bosch had, ja, verzorgd ons goed. En ook ja, de steen. Het werd geopend, we hebben er rondomheen gestaan, er menig traantje weggepinkt. En ja, dat is een van de vele verhalen die ja, ik persoonlijk dan heb meegemaakt. En, maar er zijn er veel meer die hier liggen met allerlei verhalen erachter. Dus nee, ik moet zeggen, dit is ja, eigenlijk eindelijk een keer fysiek tastbaar. Het heeft even geduurd voor deze Walk to Fame lag. Allerlei redenen, maar het ligt er. En ja, die mag alleen maar groter worden, mooier worden. En, het is voor heel veel mensen bij deze uitnodiging, jongens, koop een aandeel en zorg dat hier een steen komt te liggen voor jouw dierbaren. En ze hoeven niet dood te zijn. Ja. Klinkt cru, maar het mag altijd. Nou, wat gebeurt er nou voor met het geld van die aandelen? Wat gebeurt er? Ja. We hebben allerlei initiatieven. We hebben een ondersteuning voor we hebben een kankerfonds in Engeland. Hebben wij ondersteund er bij een uiterstijd in Charlton. Wij zetten borden langs de weg. Voor die, dat is vorig jaar, vorig seizoen met name geweest voor de wedstrijden. En ja, ik heb een flyer daar staan. Ik denk dat we wel 10, 12 initiatieven hebben ontplooid. De season kick-off hebben wij ondersteund. En ja, over het algemeen, het geld staat gewoon nog bij ons op de bank en is eigenlijk feitelijk weinig uitgeven behouden. Dus dan de kostprijs natuurlijk van de Walk to Fame. En we hebben wat sleutelhangers die we uitgeven. En voor de rest staat het er nog om eventueel toe te wijzen in overleg met FC Den Bosch. Mochten zij er echt een hele goede reden voor hebben om dat geld te besteden. Het geld is van Den Bosch, alleen ja, wij zijn eigenlijk degene die zeggen of het kan en mag worden uitgegeven. Dus ja. Dat is eigenlijk wat, ja, en ik heb inderdaad wel wat geld op de bank staan. Want het komt ook vanuit Stichting Heel Mijn Hart. Kun je even iets vertellen wat dat precies inhoudt, die stichting? Ja, Stichting Met Heel Mijn Hart is een initiatief eigenlijk van een groep mensen die van FC Den Bosch houdt. En in samenspraak met de gemeente en de club in 2011 hebben besloten om de gemeente te vragen om een lening die de gemeente nog had uitstaan te cederen aan ons. En die om te zetten in aandelenkapitaal. Dat betekent dat we primair groot aandeelhouder zijn van FC Den Bosch en 60% van de aandelen in de club houden. Dat geeft, dat lijkt leuk, maar dat geeft een hele hoop verplichtingen naar de gemeenschap toe. Want we doen dat allemaal vrijwillig. En we zijn daarnaast dus een initiatiefgroep. En een initiatiefgroep, dat wil zeggen dat we van allerlei initiatieven proberen te ontplooien om de club meer te vermaatschappelijken en veel meer met iedereen in de regio. Dus alle geledingen binnen de club, van jeugdopleiding tot supportersclub, tot Den Bosch FC, tot sponsoring, businessclub, maar ook de club zelf, ook het financieel toezicht, dat we daar constant mee bezig zijn en allerlei initiatieven ontplooien. Zoals de Walk to Fame, maar ook de open dag, nou ja, de opening van het seizoen en de season kick-off op de Stadswallen. Dat doen we overigens allemaal in samenwerking met supporters en sponsoren. Maar we zijn die initiatiefgroep. Dat is eigenlijk Stichting Met Heel Mijn Hart. En noem jij een aantal dingen? Zijn er nog andere dingen, zeker gezien qua maatschappelijk belang, die de stichting onderneemt? Ja, we zetten ons ook in voor allerlei goede doelen. We staan op tegen kanker. Dus we hebben met de KWF hebben we een samenwerkingsverband. Natuurlijk is een van de goede doelen de sociale cohesie in de regio Zetten-Gembos als het over betaald voetbal gaat. Maar eigenlijk ook de wereld daaromheen. Want het gaat niet alleen om de club, dus om de prestaties. Maar het gaat ook om het plezier wat mensen eraan beleven. En wij vinden met z'n allen dat je dat in 2012 moet doen met z'n allen. En dat het verhaal van ja, maar het is maar een bedrijf, dat moet eigenlijk afgelopen zijn. Het moet eigenlijk een initiatief zijn van ons allemaal. Oftewel een paar duizend mensen in deze regio die met z'n allen de club dragen. Ja. Daar gaat het eigenlijk om. En in die zin hebben we dus allerlei initiatieven ontplooid die maatschappelijk verantwoord zijn. Goede doelen, waarbij dit ook een doel is. Hè, want het geeft mensen een stuk sociale cohesie, samen zijn zeg maar, rondom zo'n club. De jeugdopleiding speelt erbij een rol. Zodat we eigenlijk met z'n allen ervoor zorgen dat ja, het goede doel zeg maar, de gemeenschapszin is. Zeg maar. Ja. Dat is in elk geval een hele mooie gedachte natuurlijk. Ja. Nee, ja, en het staat ook echt officieel in de statuten en we doen er ook alles aan en we steken er eigenlijk heel veel vrije tijd in.
We zijn ook altijd op zoek naar enthousiastelingen die ons mee willen helpen daarin. Hè. Dus wij zijn ook maar een groep vrijwilligers die ons best doet voor de supporters, voor de sponsors, voor de club zelf. Maar het is niet zo dat we dit als baan hebben. We verdienen er niks aan. Het kost ons alleen maar tijd en geld. Maar het is dus wel prettig als iedereen het ook draagt. En dat kan dus door een aandeel te kopen. Dat is super geweldig. En als mensen zeggen, nou, ik vind dat leuk, maar ik wil ook op een andere manier wat bijdragen. Collecteren voor goede doelen. Ik ken een aantal mensen die daar 1 of 2 keer per jaar in bij willen dragen. Meld je aan via de website. Je doet het dus met heel je hart. Ik doe dit echt met heel mijn hart, inderdaad. Ja. Nou, even nog terugkomen. Walk to Fame. Lijkt een beetje op Walk of Fame natuurlijk, ja. Hollywood. Ja, veel mensen maken de fout wel. Ja. Walk of Fame. En het is Walk to Fame. Want to Fame, waar is de fame? Dat is FC Den Bosch natuurlijk. Je loopt hier naar binnen in het stadion over de Walk to Fame. En hier achter de muren op het groene gras daar... Hopelijk komt er heel veel fame dit seizoen al. We hebben afgelopen vrijdag gelukkig weer eens gewonnen. Ja, gelukkig wel. Ja, we zitten bijna in het linker rijtje en dan weet je nooit waar het kan eindigen dit seizoen. Dus je hebt het gezien vorig jaar op 1 doelpunt na promotie. Nou, ja, super spannend. Ja, we zijn er nu klaar voor, zullen we zeggen. Ja. Maar wie heeft de naam bedacht eigenlijk? Is er iemand geweest die... Ja, wij als groep. Volgens mij met name een, ook een jongen die namens ons... dat moet ik trouwens ook zeggen. Er zitten namens met heel hard zitten er... niet namens, maar die hebben wij aangewezen. 3 mensen ook in de raad van commissarissen van FC Den Bosch. Ik weet niet of Danny dat ook gezegd had. Een van die jongens is Mark Leijts. En volgens mij kwam hij met die naam Walk to Fame. En daarnaast zitten nog Roland van der Werken en Jan Schouten. Namens met heel mijn hart in de raad van commissarissen. Dus ja, daar hebben wij ook natuurlijk een behoorlijke moet ik zeggen, meedenkfunctie. In de raad van commissarissen. Ook niet onbelangrijk. Nou, dit vind ik een typisch prachtig verhaal. Alexandros, dat is een Griek, woonachtig in een bos. De beste man heeft het niet zo breed. Die gaat wel eens mee naar uiterstrijden. Lang niet altijd, kan hij niet betalen. Maar dit is een man, die komt uit Griekenland. Die was daar voor Ethnikos, club in blauw-wit. En hier viel hij ook meteen voor de club in blauw-wit. En heeft 5 aandelen gekocht. En als je dan die tekst leest... Dankzij jou is mijn leven mooier geworden. Met zulke supporters hoef je niet bang te zijn. Alexandros Moundreas. Nou, dit is waar de Walk to Fame voor gemaakt is. Dit soort dingen. Dit is gewoon kippenvel. Prachtig dat zo iemand inderdaad echt met heel zijn hart inderdaad dit dan realiseert. Terwijl hij eigenlijk dan niet zoveel te maken heeft. Nee, niet zoveel te maken. Hij moet zelfs zeggen, ik kan niet mee naar een uiterstrijd, want... Dit heeft hij ervoor over. Geweldig. Ja. Ik vind het geweldig. Dat is heel bijzonder. En er zijn natuurlijk, er liggen hier tientallen. Er zijn honderden verhalen. Achter 1 steen zit misschien wel 10 verhalen. En ze hebben een heleboel. En ik zou zeggen, mensen komen eens een keer kijken voor bij stadion als er een wedstrijd is. En schaf een aandeel aan, zou ik zeggen. Even terugkomend op de opening, die was 23 november. Hartstikke druk natuurlijk. Hoe was dat? Ja, dat was geweldig. Ik was gevraagd om daar een openingswoord te voeren. En een van de dingen die bedacht waren was om de nazaten van een oud erevoorzitter Theo Heijmans, ook iemand met die maatschappelijke betrokkenheid, om die te eren en om aan een nazaat daarvan een kleindochter een certificaat over te dragen. Nou, dat was een emotioneel moment. Er waren een hele hoop mensen die hier een steen hebben neergelegd omdat ze een overleden vader of moeder of een familielid hebben, zeg maar, die ze wilden eren omdat die een band hadden met de club en omdat de club een onderdeel was van hun sociale leven. Dat was heel emotioneel. Monenbouw had een hele grote hoogwerker, het woord zegt het al, neergezet om een vlag op te hijsen. Er was een rookmachine. Ja, daar stonden 100 mensen en ik kreeg daar echt kippenvel van. Dit is precies namelijk iets wat buiten de club gebeurt, wat niet direct te maken heeft met de prestatie op het veld, maar ons als Bossenaren en regio Nalen, want het is een veel groter dan alleen de stad, bindt op zo'n moment. Meer dan alleen de prestaties op het veld. Dat is echt die maatschappij en die vermaatschappelijking waar het steeds over gaat.